Goedemorgen. Nou, het is denk ik klaar met de appeltjes. De bomen zijn zo goed als leeg. Nou, nog niet helemaal leeg, maar ja, het is wel op het einde aan het komen. Want het waait nu en je ziet bijna niks liggen op de grond. Echt een enkel appeltje, dus er zal nou wel de laatste tijd af en toe een appeltje naar beneden komen. En ik denk dat we die gewoon gebruiken om lekker gewoon op te eten. Want ze zijn echt super lekker, de appels. Ja, de auto is eigenlijk helemaal volgeladen. Dus de rest moet weggebracht worden nog. En dan ben ik heel erg benieuwd hoeveel sap we eigenlijk nu van onze bomen af hebben gekregen. Dus van 3 appelbomen hebben we de appels bewaard. En zodra we bericht krijgen zeg maar, van de sapmaker, dan laat ik jullie dat even weten. Ik ben zelf heel erg nieuwsgierig. Ik denk ik laat je eventjes de appeltjes in de auto zien, maar de deur is al dicht. Dus dat was eventjes door het raam heen gefilmd. Zo, eerst even mijn schort omdoen. Zo.
Ik had ze misschien toch gisteren allemaal af moeten halen. En die grote dan? Deze zijn nog goed. Of laat je die voor zaad? Die lange. Ja, die moet dus droog allemaal. Oh ja. Best veel die er nog aan zitten, hè? Ja. Deze die zijn beginnen snotterig te worden. Ja, dat bedoel ik. Nog net niet, maar Ik kan nog wel klaarmaken hoor. De invriezen. mail komt ook binnen. Oké, gaan we even naar binnen. Hè? Dus ik heb zoiets van, moet je binnen ook nog dit allemaal gaan verwerken straks. Hey jongens. Ik ben bezig geweest weer in de moestuin. En vannacht heeft het namelijk de 0 graden aangetikt. Vaak is het zo, wat ik merk, is dat als zij een temperatuur aangeven, dat het er net iets onder zit. Dus als het volgens de weerplanner 0 graden is, dan denk ik dat het toch nog iets gevroren heeft hier. En dat kan je ook wel zien aan de ijsbloemen die overal op zaten vanochtend. En ik zie het ook aan mijn planten. Ik baal een beetje dat ik niet gisteren nog de laatste dahlia's eraf geplukt heb. Want nu zijn ze namelijk bevangen door de vorst. En ja, dat heeft ze niet goed gedaan. Ik ben nu dus ook de bonen er aan het afhalen. Ik had gisteren nog wel een maaltje bonen eraf gehaald. En ik wil dus eigenlijk zo lang mogelijk eraan laten zitten, omdat ik ze wil drogen.
Maar ook die hebben een tik gekregen door de vorst. Dus ik ben ze er nu volledig aan het uithalen. En dan de bonen die ik laat drogen, die kunnen verder binnen drogen. En de andere die kunnen nog wel verwerkt worden. Ze zijn nog niet helemaal slap. Dus als ik ze nu eventjes snel de kook eroverheen doe en in de vriezer gooi, dan is dat prima te doen. Of ik doe ze even inmaken. Dat zou ook nog kunnen. Wekken bedoel ik dan. De pompoenen heb ik geoogst. Ik heb de courgettes nu er allemaal uitgehaald. Ja, het is nu echt tijd om de tuin winter klaar te maken. Beetje jammer, moet ik afscheid nemen van alle mooie bloemen. Ik denk dat ik de laatste zonnebloemen nog wel zo lang mogelijk laat staan. Die kunnen dat volgens mij wel hebben. Nou, de tomaten heb ik al uit de tuin gehaald. Ja, het is nu, we moeten echt zorgen dat het winter klaar wordt. Ik zag wel dat de temperaturen weer omhoog gaan. Volgens mij geven ze zelfs volgend weekend weer rond de 10 graden op in de nacht. Dus dat is best wel weer warm eigenlijk. Maar ik merk ook wel dat ik er een beetje klaar mee ben. Voor mij mag de moestuin nou wel klaar zijn. Er staan nog best wel een hoop boerenkool in. Nog allerlei gewone kolen. Dus die moet ik sowieso nog gaan verwerken. Maar daar heb ik dan nog niet zo heel erg haast mee. Want dat kan natuurlijk wel prima tegen de vorst. En ik wil die wel voor de sneeuw, zeg maar, wil ik dat de tuin uit hebben. Want ja, er valt hier natuurlijk best wel een dikke pak sneeuw. En als er eenmaal sneeuw op ligt, dan is het vrij lastig om... dan merk ik dat de planten knakken en dat soort dingen. Dus daar heeft dan niet zo heel veel nut om te laten zitten. En ik zit nog een beetje te denken om de rode kool en de witte kool, om die te oogsten. En dan, ik heb al eens gezien dat je die kan ophangen. Of in de koeling of zo. Dus misschien dat ik ze in de aardekelder kwijt kan. Ik weet nog niet. Of in de schuur. Maar dat ik ze daar nog gewoon vers kan bewaren. En aan de andere kant vraag ik me af of dat meerwaarde heeft voor mezelf. Dat ik het niet beter gewoon direct kan inmaken. Want dan is het natuurlijk wel wat makkelijker te pakken op het moment dat je snel een maaltijd wil maken. Dus een beetje afwegingen die ik nu aan het maken ben. Ik wil deze week sowieso nog de dahlia's uit de tuin gaan halen. En ik heb heel goed in het voorjaar, daar ben ik echt blij om, opgeschreven welke soort ik waar geplaatst heb. En ik had de soorten natuurlijk nog nooit in het echt gezien, want ik heb alles online via een plaatje besteld. Dus nou weet ik welke plant bij welke naam hoort. En ja, die ga ik dus gewoon weer netjes op die manier ook opbergen. Ze moeten de grond uit, want ze kunnen hier de winter niet overleven. Want dan vriezen ze stuk. En helemaal omdat ik natuurlijk verhoogde bedden heb. Dus ze staan niet heel diep in de grond. En het zijn planten die van warmte houden. Dus die kunnen gewoon niet zo goed tegen de vorst. De knollen moeten de grond uit. En dan moeten ze opgeborgen worden voor de winter. Dus dat ga ik ook nog doen deze week. Het zonnetje is wel lekker. Alleen het schijnt wel heel erg in mijn ogen nu. Ja, wat nog meer? Wat ga ik nog meer doen deze week? Nou, vandaag ga ik in ieder geval zorgen dat alle bonen eruit gaan. En morgen denk ik dat ik de dahlia's ga doen. En dan kijken we alweer even verder. Nou, ik drink nog heel even mijn koffie op. En dan ga ik weer verder. Nu Sherry. Nee, we Sherinte. Wie Sherinte? We tar det lugnt. Ik heb trouwens heel veel reacties gekregen van mijn vorige vlog op het geluid wat de bossen uitkwam. De meeste van jullie hebben het wel geraden. En er zaten er ook sommige finaal naast. Het waren dus herten. En dat zijn dus de reebokjes. Zij zitten op dit moment in de bronstijd. En ze vinden het dus ook blijkbaar leuk om dan 's avonds laat een hele hoop kabaal te maken. Wellicht dat mannelijk gedrag is naar elkaar toe. Of dat ze juist vrouwtjes aan het roepen zijn. Zoveel kennis heb ik er niet van, dus dat weet ik niet precies. Maar ik weet dus wel dat ze lopen te brullen 's avonds laat. En
in dit geval waren het er een paar. En ze waren op het veld hiernaast waren ze bezig. En hierachter in het bos. Dus dat loopt al elkaar zo te roepen. En ja, dat klinkt dan als een soort geblaf. Maar het waren wel degelijk dus de herten. Oh, ik vind dat huisje nu met die zonnebloemen, ik vind dat echt prachtig. Zo mooi. De bedoeling is dus dat de opberghok wat er nog voor staat, dat moet weg. Ik snap ook niet waarom mensen dat ooit daar neer hebben gezet. Pal voor het raam. Heel raar. En ik zoek nog eigenlijk een nieuw plekje waar we het opberghok neer kunnen zetten. Want het is wel super handig dat we wat extra opbergruimte hebben voor tuingereedschap en zo. Je kan daar ook heel makkelijk de maaimachine in rijden. Maar ja, we moeten dus eventjes kijken van waar we die gaan laten. Maar ja, dat is weer een zorg voor later. Daar gaan we nu niet doen. Ik ga weer wel doen. Oeps. Had ik trouwens al gezegd dat we een bonenboog gaan maken. Want dit is echt 3 keer niks. Hè? Het stort al vrij snel in. En het zit allemaal met elkaar in de knoop. Ja, er komt gewoon een hele mooie boog van staal. En daar gaan we dan de bonen tegenaan laten groeien. Zodat je er onderdoor kan lopen en dan hangen de bonen netjes naar beneden en dan kan je ze wat makkelijker plukken. Dus dat is het idee. Want dit is niet echt heel handig. Ik denk het niet hoor. Minietjes. Ja. Het is een vrijwillige aardappel. Nou, meer is het niet. Oh, nou, jeetje. Minietjes. Leuk die vrijwilligers, hè? Onze wormenkwekerij, onze compost. Ja. Bizar, hè? Je gaat zeker een verhaal vertellen. Richard is trots op zijn wormpjes. Richard is blij met wormen. Of niet? Ja, dat vertel je nu zelf. Ik zeg helemaal niks. Nou, het is vandaag dus een wekdagje. Ik ben alle tomaten vandaag aan het verwerken. En dat zijn voornamelijk dus groene tomaten. Daar op het aanrecht staan ook nog tomaten. Die zijn wel al gekleurd. En ik ben het wel een beetje zat, maar ik moet nog een hele hoop doen. Ik ben ketchup aan het maken. Die kreeg ik als tip van iemand. En ja, ik ga gewoon even kijken of dat lekker is. En dan kan ik er eventueel nog meer van maken. Nu ondertussen is het gewoon een kwestie van snijden, snijden, snijden.
Maar ik heb een serie opgezet, dus ik vermaak me wel. Maar heel erg leuk is anders. Het hoort erbij. En de courgetten heb ik ook al allemaal gesneden. Dus die heb ik nu even in een zak gedaan. En dat is de bedoeling om die straks nog door de saus heen te doen. Dus ik denk dat ik nog een spaghetti saus ga maken. Met de courgetten erbij en de tomaten. En ik heb nog courgetten hier gewekt. Dus die, die staan nu af te koelen. Ja, en de tomaten, tenminste de ketchup, heb ik in de pan zitten. Volgens mij krijg ik hem qua smaak best wel goed. Nou moet hij alleen nog verder inkoken en dan totdat we de juiste dikte hebben. Ik ben net klaar met alle tomaten snijden en het is nu 3 uur geweest. Dus dat betekent dat ik ben tussendoor natuurlijk wel bezig geweest met de ketchup. En ik heb nou een hele grote pan vol met pasta saus. En de laatste tomaten zijn nu ook gesneden. En daar moet ik dus ook nog wat van maken. Maar ik ben klaar. Goedemorgen. Het is de volgende dag. En alle saus heb ik zojuist in vrieszakjes gedaan. Nou moet het de vriezer in, alleen ik heb geen plek meer in mijn vriezer. Die zit echt helemaal bomvol. Ik heb er vandaag al andere saus in gedaan. Maar ja, afijn. Hij zit dus vol, maar we hebben een nieuw vriezer. En die staat in de schuur. Die moet aangesloten worden, maar ik moet eerst even plek vrijmaken. Dus dat ga ik nu doen. En dan kan namelijk datgene wat ik hier heb ook de vriezer in. Ik wil witte kool nog invriezen en koolraap heb ik ook nog. En ik merk van het wekken, dat neemt best wel wat tijd in beslag. En een hele hoop heb ik ook gewekt. Dus dat is helemaal geen probleem. Kijk, hier in de kast. Even het lichtje aan hoor. Hop. Hier zo achter mij kan je dus alle wekpotten zien. Nou, daar heb ik mijn best op gedaan. Dus wat dat betreft is dat allemaal goed gelukt. Maar om het even ietsje sneller te laten verlopen, ga ik dus eventjes zorgen dat het even de vriezer in kan. Zo, dan kan je me vanaf 2 kanten zien. Nou. Hier is nodig om dus de vriezer neer te gaan zetten. En ik wil deze kast hier omheen zetten. Want hier moeten we natuurlijk nog af en toe bij kunnen. Dus dan ga ik de kast, die kan er precies volgens mij omheen, heb ik bedacht. Dus die ga ik hier plaatsen. En daarvoor moet ik hem eerst even leegruimen. En dan kan op de plek waar nu de kast staat, dan zou dan straks de vriezer kunnen. Eerst even leegruimen. Oh ja, lekker handig. Want hier in de schuur willen we een grote werkplek creëren. En er staan nu nog eigenlijk allemaal spullen hier om te bewaren. Die we nu in plastic bakken aan het doen zijn. Omdat hier in de schuur ook de muizen komen. En met de plastic bakken dan kunnen we een hele hoop dingen beschermen. Dus dat zijn we nu aan het doen. En de aardappels liggen hier. Ja, we hebben al een hele hoop opgeruimd. Maar het moet nog steeds ietsje verder worden opgeruimd. En de vriezer hier plaatsen is dus een van de dingetjes die gedaan moeten worden.
je ook zien dus dat de muisjes binnenkomen. Hier vorig jaar vogelvoer gestaan, zonder pitten. En die hebben ze natuurlijk aangegeten. Er zitten gewoon wieltjes onder. Ik ben bezig met deze video te editen en ik wil heel graag, elke vrijdag om 5 uur een nieuwe video online hebben staan. Nu had ik dat plannetje al een tijdje, maar ik merk dat ik het ook wel heel erg lastig vind om mezelf daaraan vast te pinnen. Maar ik ga dat toch doen. En dat betekent dus dat je elke vrijdag om 5 uur van mij een video online kan vinden. Ik hoop dat je er dan ook bij bent en dat je mijn video's gaat kijken. Abonneer je eventjes, zodat je geen video mist. Dan krijg je vanzelf een melding. Abonneren is gratis uiteraard. Ik ga nog even verder met de video editen, met alle ondertitels toevoegen. En dan zie ik jou heel erg graag volgende week vrijdag om 5 uur weer terug. Hey doei!